Vandaag gaan we 15 minuten rekken aan strekoefeningen doen. We gaan over 10 seconden beginnen. Je hebt alleen een matje nodig. Laat als eerst je voeten uit elkaar brengen, niet te diep. En dan gaan we als eerst naar links. Hebben we eerst de hand hier en dan het andere been. Gaan we daarna pas naar buiten brengen. Dan zorg dat je lichaam echt naar achteren gaat. Dus het echt je arm niet hierheen, maar zover als je kan naar achteren. Richting deze muur daar. Je hoofd, je hangt gewoon hier aan. En je kijkt richting die kant terwijl je hand naar achteren wijst. Je ademhaling is hier heel belangrijk. Je wilt diep inademen via je neus, je buik groot maken en dan langzaam uitademen. Probeer jouw hand naar deze kant te brengen. Ik ga hem toewijzen. Dat is de laatste 5. Recht. Voeten weer iets dichter bij elkaar brengen. Gaan we de draai maken. Hand naar boven. En dan het andere been. Die gaat dan schuiven. En je moet ook zelf voelen hoe ver je wil gaan hierin. Wanneer je uitademt, probeer je spieren te ontspannen. Dus probeer geen spanning te brengen bij je buik. Probeer dus alles gewoon te los te laten bij het uitademen. Als je hier goed bij voelt, dan mag je ook je hand hier naar deze kant brengen. En je kijkt letterlijk naar de hand naartoe wijst. Goed, de benen die laten we hier staan. We zijn nu bezig met de lies. Dus dan gaan we naar onder, tussen de benen, vasthouden. Ik vind het prettiger om iets dieper hierin te gaan. Maar jij moet naar je lichaam luisteren. Rechte rug houden. Bij deze oefening is niet zo een kromme rug. Maar echt mooi recht. Schouderbladen naar elkaar toe trekken. En dan recht voor je hier naar de grond kijken. Hier doen we hetzelfde met de ademhaling. Dus je adem in via je neus. Maak je buik groot. En dan langzaam uitademen. En wanneer je uitademt, probeer je spieren te ontspannen. Zijn er bijna. 5, 4, 3, 2, 1. Hou deze positie vast. Dan ga je laag met één elleboog. En daarna met de andere. Hoofd, die leg je op je armen en dan hou je daar vast. Hier weer goed ademen. En probeer je spieren te ontspannen. Vooral die liezen proberen te ontspannen. Komen we op en dan trekken we de knieën naar binnen in een plassende hondpositie. En wat we gaan doen is, we gaan de heupen naar de grond brengen.
kijken we naar boven in een cobra positie. Hier weer hetzelfde regel. We blijven diep ademen via de buik. Maak je nek lang. Zorg dat je schouders niet zo omlaag gaan, maar echt omhoog duwen. Dus de midden van jouw, tussen je schouders, zeg maar, je schouderbladen, die wil je naar buiten duwen. Dit dus. Om vasthouden. Gaan we naar een child position. Handen mogen hier of hier achter. Ikzelf doe het om en om. Soms doe ik het zo en soms doe ik mijn handen naast mijn lichaam. Maar ik doe vooral deze hier, omdat ik ook graag mijn schouders wil activeren bij deze oefening. En dan kan ik weer drukte leggen, zodat mijn billen en naar mijn hakken toe gaan. Hou nog even vast en blijf ademen. Komen we recht en strekken we dit been recht naar voren. Dit been blijft zo. En gaan we naar de tenen toe. Rechte rug, hou een rechte postuur. Tenen mentaal trek je die naar je toe, zodat de knieholte recht is. Dat is je doel. De handen leggen we zachtjes hierop, dus niet druk of zo, gewoon zachtjes. En dan ga je vanaf hier voelen hoe ver je kan. Wanneer je het echt heel veel pijn doet, stop je daar. Diep ademen. En een rechter rug houden. Nou, wat we doen is, we gaan naar voren nu. En dan wat we willen nu is de heupen naar voren brengen. Zover als we kunnen. Dit been blijft plat. En dan willen we naar voren een duwbeweging maken. Zodat je die drukte hieronder voelt. En dan de knie naar voren laten vallen. Rug mooi recht houden. Dat is ook de functie hiervan, van de armen. Heb je een rechte rug en je wilt dit niet doen, dan mag je hierin. Zo hou je ook je rug ook recht. Omdat je dan meer kan duwen hier bij je heupen. Dus je heupen kunnen dan meer flexen. Voel die lies-inspanning. Probeer die te ontspannen door je ademhaling te volgen. Nou, hetzelfde been brengen we naar onze knie. Dus de hak brengen we naar de knie. En dan zetten we de knie neer. En gaan we op de knie liggen. Zeg voor de bilspier.
En probeer je lichaam te ontspannen. Gebruik zwaartekracht om druk te zetten bij de bilspier. En maak je lichaam klein. Deze, dat been ook hier naartoe trekken. Dan probeer met je voorhoofd op de grond te liggen, als dat gaat. Als het niet gaat, dan probeer je dat op je knie. En als dat niet gaat, leg je één hand op je knie en leg je je hoofd daarop. Oké, child position. En dan gaan we van been wisselen. Dus dit been naar voren. Hand boven je knie, niet duwen. En dan vanaf hier ga je voelen dan wat je max is. En dat voel je dus door pijn. Rechte rug, adem in. Het is een kwestie ook van in je mind. Om de pijn los, een soort van los te laten. Zodat je eigenlijk accepteert dat je die pijn gewoon hebt eigenlijk. Zo, door de ademhaling is het niet alleen maar voor zuurstof en et cetera. Zeg maar voor je knieholte op dit moment. Maar wat het ook doet, is mentaal ontspannen jou. En daardoor breng je ook minder spanning op de spieren. En daardoor kun je wat dieper gaan. Een soort van spierstress leer je dan tegen te gaan. En dit kun je natuurlijk ook gebruiken in andere stresssituaties. We gaan met de heupen naar voren. Knie komt naar voren, zo ver mogelijk naar voren laten vallen. Dus ik wil je niet echt duwen, je wil echt je lichaamsgewicht gewoon naar voren laten gaan. Maak de wall, dit been recht gewoon op de grond. Maak de wall of handen achter je rug. Bij deze doe ik liever handen achter mijn rug, omdat ik mijn focus wil brengen. Dat mijn heupen goed naar voren gaan. Dus dan duw ik met mijn armen, duw ik hier naar voren. En voor extra drukte naar voren te zetten, zie je dat ik hier mijn hak van de grond af is. Hele mooie nette rechte rug hebben we nodig hiervoor. Heel goed, hou je postuur en blijf onthouden. Deze trainingen zijn ook echt goed voor antistress, omdat je je lichaam leert ontspannen. Als je je lichaam leert ontspannen, betekent eigenlijk dat je je mind hebt getraind om te ontspannen in pijnlijke situaties. Goed, breng die voet naar de knie toe. Handen neer en dan maken we ons klein. Brengen we het hoofd naar het midden. Als dat niet lukt, probeer je hoofd naar je knieën te brengen. Als dat niet lukt, leg je één vuist op je knie en ontspan je daar. Als dat niet lukt, doe je twee vuisten. Jij moet naar jouw eigen lichaam luisteren. Wil je de grens goed opzoeken? En het is heel normaal dat je met één kant dieper kan dan de andere kant. Is super normaal. So, don't worry, als dat jouw geval is. Alright, gaan we naar het volgende. Brengen we één been naar buiten zo, en die andere been is hier in het midden. Pakken we de binnenkant van de schoen en brengen we onze arm over ons hoofd heen en proberen we de elleboog te grijpen. Andere optie is je knie vastpakken en dan je lichaam hier naartoe gooien. Als je niet zo ver komt.
en of je scheenbeen. Maar als je echt diep kan, de binnenkant pakken. Als dit niet lukt, pak je elleboog vast en dan trek je die elleboog over je hoofd heen. Als dat gaat. Mooi. Gaan we naar de laatste ronde. Wisselen we van been. Pakken we vast. Weer hetzelfde op de knie, of de scheen, of de binnenkant van je voet. Elleboog vastpakken en dan de elleboog eroverheen gooien of juist in één keer hier naartoe gaan. Anders lift het zo ver als je kan. Daar gaan we. Alright, goed gedaan allemaal. Top getraind. Ik hoop dat jullie fijn hebben kunnen rekken en strekken en je dag lekker flexibel kan beginnen of juist eindigen. Dank jullie wel voor het mee te doen en ik zie jullie weer morgen. Doei doei!